Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Ja, welkom terug bij deze speciale uitzending over de Koele en de Koelpieten. En ik zit hier met twee ex-Koelpieten aan de tafel. De ene heet Wil Niks en de andere, dat heb je al gehoord, dat is Bruno Majorek. Jij zit al vanaf het begin van de oprichting bij het Mijnmuseum betrokken. Mijnmuseum in Heerlen. Ja, ik ben eigenlijk al begonnen in 1999. Toen ben ik begonnen bij scholen, om daar nog het goed te vertellen over de Koele. Want toen was ook niks en ging wist me het. Toen heb ik het oud-kumpels rond mij verzameld. En zo hebben we dat langzaam maar zeker uitgebreid. En toen zijn we eens gaan denken over een Mijnmuseum, of dat nog mogelijk wordt. En er is nog zo'n prachtige zag in Heerlen. En daar hebben we dan het Mijnmuseum, Nederlands Mijnmuseum, ingevestigd. En dat is in 2005, bij de 40-jarige herdenking van de aankondiging mijnsluiting, is een Mijnmuseum geopend. Ja, dus je hebt de mine eigenlijk nooit los kunnen laten. Jawel. Maar je zit er nu weer dagelijks mee bezig, toch? Inderdaad. Ja. Je hebt samen in dezelfde periode heb je onder de grond gewerkt. Ja. En dan vertelde net, Dijke Scheurste vertelde van dat het zo'n hechte groep was. Was dat ook echt zo? Word je echt vriend van een? Oh, je begint te lachen. Ja, vertel. Concurrenten, verruiming. Ja? Dat kan toch wel worden. Anders kost dat werk niet doen, wanneer het een beetje verruimd worden wij mensen met vijanden bezig zitten, of jullie zijn niet goed. Daarvoor wordt dat de werken veel te hard. Maar het was heel werken. En hoe oud word je toen je begon? 14, 16? 16, gewoon net de mulen af. Want er wordt je een grote toekomst beloofd. Ja. En dat wordt ook in feite. Alleen dan wordt te vroeg afgelopen, die grote toekomst. Want hoe lang heb jij daar gewerkt? Tot de laatste zich op 31 december 1974. Dat is ook in Heerlen onder de Worm. Op 430 meter diepte. Hoe nu het gestiel is. Dat wordt toen ook al. Dat is over dus in de pijlen onder. Met de wandelondersteuning. En dat is over dus elke dag dan. Elke dag 6 dagen in de week. 8 uur schichten te maken. En Bruno, hoe lang heb jij in de mine gewerkt? 20 jaar. 20 jaar? 20 jaar. En daarvan 18 jaar ondergrond. En toen heb je ook die opleiding gedaan, toch? Ik heb ook die mijnschool gedaan, ja. Hij ook weer. We hebben allemaal naar de hand was dicht vroegen ze het rest over naar de mijnschool gegaan. Dat wordt gefinancierd door de mijnen. Hè. Ja. En daar ben ik ook gegaan, ja. Naar de mijnschool ben ik ook nog gegaan. Maar hoe was het nu echt? Hoe vond je het werk om te doen? Het was heel werken? Dit was slavenarbeid. Slavenarbeid? Ja. Meer kun je er niet van maken. En de guur, tegenwoordig nog soms mensen zeggen van, ik ging morgen weer terug. Ja. Dat klinkt hoe een liedje van Henk. Volgens mij gingen weer terug. Ik tenminste niet. Nee? Nee. Echt niet? Nee. Dus zou dat dan ook verklaard worden, ik net al zag, van dat er eigenlijk zo weinig protest was. Maar worden mensen dan eigenlijk blij dat ze niet meer hoefden? Of hoe moet ik dat zien? Nou, een dubbel gevoel. Je was blij dat ze er vanaf was. En gezond er vanaf. Redelijk gezond er vanaf komt. Ja, want hoeveel overleden er 2 per maand gemiddeld? Nou, in totaal zijn er dus in 75 jaar mijnbouw zijn 1453 mijnwerkers dus op de werkplek overleden. Toch wel redelijk veel. Terwijl we dus geen grote mijnramp hebben gehad als we in België of in Duitsland, met mijngasontploffingen. Ja. Hij wordt dus meer incidenteel. Maar toch heel veel. Maar je zegt een dubbel gevoel. Waar zit hem dat dubbel gevoel dan in? Ja, er moest weer gaan opnieuw beginnen. Wordt in de grote toekomst beloofd, er moest weer opnieuw beginnen. Ik bijvoorbeeld begon bij ABP in Heerlen. En wat is dat? Algemeen Burgerlijk Pensioenfonds. En dan, heel gedangers. In de koel, dan moest je maar zelf beslissen. Als er een gevaarlijke situatie weet ik wat wordt, dan moest je niet lang moelen, dan moest je gaan door, dan moest je beslissen. En als ze dan bij ABP komt, dan moest je dus met ze dan een stapel papier van dijk aan de dijkant zetten. Tenminste, ze voelden dat aan. Dan moesten 3 keer over vergaderen of dat wel mocht. Dat hoeven we echt niet gewend. Tenminste, zo had ik het meegemaakt. Ja, en hoe was het voor u? Voor mij was het in ieder geval, ik was blij dat het, ik was blij dat het toeging, maar ik was juist, dat wil ik ook zeggen, we zaten in een positie waar we op zich al een paar jaar, en dan ging het zaakje dicht en dan stond ze natuurlijk te kijken, hoe is ze nog heen? En ik had het geluk toen, dat ze een advertentie in de krant stond. Ze zochten goede muzikanten voor de Bergkapelle in Duitsland, mijnwerkersorkest van 60 man. En ze zochten klarinetisten. Ik zeg tegen mijn vrouw, dat is wat voor Bruno. Ik meteen meteen een brief geschreven? Brief geschreven, degene zei ze, ja, alsof ze jou dan nemen. Ik zeg, die nemen we, moet je maar eens kijken. Ik speel die wel wat voor, want ik kost wel goed klarinet spelen. En ben ik erheen gegaan en een week later hou ik al een brief heen. Ik zou komen naar de repetitie, naar het lokaal, ze wouden me kennis met me maken. En ik ben erheen gegaan. Had ik me even als solo-klarinetist moeten zetten.
maar kijken wat ze mag gaan zetten, wat ze entscheiden. Hè. In de pauze zetten, ik wil je direct hebben, zegt. Ik wil je direct hebben. Zetten, wat hebben ze dan gemaakt in Holland? Ik zeg, ja, ik ben door opzichter geweest, ondergronds. Oh, zet dit tegen mij. Dan kent ze hier direct hier op in Merksteel, in die koele, kent ze ook direct opzichter weer de ondergrond. Ik zeg, ja, maar dat wil ik niet meer. Ik wil niet meer ondergronds. Ja, zei hij, wat willen ze dan? Ik zeg, ja, muziek in de kapelle wil ik maken en ik wil wel een baan aannemen, maar niet meer ondergrond. En dat had mij daar bovengrond ergens had een werk, daar stond zo'n grote kokerij, waar ze koks maken. Dat hebben ze vroeger hier op de Mauer is dat ook geweest, een grote kokerijfabriek. Ja. Daar waren ze door opzichter. Ik zeg, ja, maar ik ken dat toch helemaal niet van. Ze zijn een goede muziker zetten en de rest leren we ook wel. Ja, dus ik heb 20 jaar, dan ben ik 20 jaar gebleven door de schoonste jaren meneer. Dus eindelijk naar de tijd weggegaan. Geluk gehad. Ja, geluk gehad inderdaad. Ja, het Mijnmuseum, dat gaat uitbreiden, zijn plannen voor, hè? Ja, met het Mijnmuseum. En daarom ben ik er ook zo intensief mee bezig. Dat is omdat dus inderdaad alles, maar dan ook alles afgebroken is hier in Limburg. Zowel in de westelijke als in de oostelijke mijnstreek. Het enige wat nog over is eigenlijk de mijnzaak hoe we dus met het Mijnmuseum inzetten. En omdat er dus alles afgebroken is en niks meer herinnert, ik vind dat de mijnwerker had er recht op dat er een fatsoenlijk mijnmuseum kunt. En daarom zijn we er ook zo heel erg intensief mee bezig. En voorzien er nu een goede toekomst met Waal, als je nu dat CBS-gebouw, dat oude CBS-gebouw overgenomen. Dan kunnen we in gaan uitbreiden. We kunnen dadelijk een simulatielift maken in de schacht hoe we in zitten. De schacht is 460 meter diep. Dan hebben we dan in een meter of 15 hem lieg. In een simulatielift, donker, rammelen, schudden. En dan gewoon voor die naastgelegen parkeergarage van CBS, die wat leeg is, dan weer van ondergronds gedeelte nabootsen. Zeg maar met gangen en light and sound effecten. Ja, dat is net alsof het erg is. En dat is dus het sterke punt ook om met name dan mensen heen te trekken en nog dus met name ook scholen. We moeten er allemaal in. Zal ik je van alles met gaan? We kunnen hem helaas niet meer gaan bespreken, dan moeten mensen het ook echt voor naar het Mijnmuseum. Ja, zeker weten. Ze gaan allemaal komen nu. Ja, dat weet ik zeker. Dankjewel voor de toelichting. Okay. Ja, ik ga naar de volgende gasten, want er zitten hier 3 mannen klaar. We onder ons eigen Wim Kremers en dat zijn alle 3 mijnwerkerszonen. Wim, dat wist ik niet van dich. Ja, ik zit er heel netjes uit, dus verder is de goede kant van te zijn. Maar het wil toch niet zeggen dat ze nog zuur is. Ik bedoel, het is niet dat de mijnwerkerszoon meer hoos of zwarte roet zit meer, dat is lang voorbij. Dat hoort ze mij niet zeggen. Maar we zijn er allemaal trots op dat we mijnwerkerszonen zijn. En ik ben er heel trots op dat er een prachtig boek is verschenen. We hebben het gehad over de geschiedenis. Maar er is nog een prachtig boek hier verschenen, van Wil Kusters. Dat is In en onder het dorp. En daar wordt van hoe een persoonlijke situatie wordt het leven beschreven van een mijnwerkersgezin. Wat verder gaat dan alleen maar de mijnwerker aan zich. Ik heb het boek met heel veel enthousiasme gelezen. En ik moet eerlijk zeggen, het had het verhaal van bij ons toes kunnen zinnen. En ik denk ook wel bij Henk, want Henk is natuurlijk gekend als een wilde jong van de Janse Baggerband, maar hij had ook een mijnwerkersgeschiedenis achter de rug. En ik denk als het leus hangt, dan is dat alsof het hier ook gebeurd zou kunnen zijn. Wil, wie is dat toe dat boek eigenlijk gekomen? Ja, het is een opdracht, tussen aanhalingstekens, hier weer van Stichting De Koempel Verhaalt. Die is al een keer genoemd deze middag. Ja. En dus die stichting willen wetenschappelijk werk en ook een werk voor een groter publiek. En voor dat boek, wat dus is Woerden in en onder het dorp, had ze mij gevraagd. En dat is een boek dat eigenlijk toch ook in het verlengde ligt van veel wat ik vanaf het midden van de jaren 70 geschreven heb. Gedichten, verhalen. Ja, dus ik ben daarmee begonnen, eigenlijk niet met het boek, maar met de thematiek in het midden van de jaren 70. Het is een heel goede duiding, hè? Ja, wie de laatste koel zo jong en de pap van mij krank wordt. En eigenlijk op dat moment het tot mij doordrong wat een merkwaardige geschiedenis dit eigenlijk geweest is. En wat er allemaal voor leef en leed van de lui afwas zo is. En dan viel mij toch op in het boek, de pap bij Oost, kalde heel weinig eigenlijk over de bienen. Dat vond ik wel, wie was dat bij dich? Wie ging de pap jeugd daarmee om? Pap vertelde daar niet veel over. Wil woord, althans, zeker naar de pap toe bekeken in de gelukkige omstandigheden. Pap woonde niet echt kool voor een soldaat. Hij had dus een technische opleiding gehad. Of hij had LTS gedaan, of ambachtschool. Toen we echt trouwens naar de randje ben gaan werken. En dus veel materiaal en dat soort zaken wordt hij verantwoordelijk. En hij zo dus geregeld dat hij op zondag dan onderin wordt, dat vertelde. En dan moederzeel alleen door aan een lok of aan een lif gaat moest veranderen. Maar hij dus het silicoseverhaal, die verschrikkelijke toestand, dat is pap is in de 90 geworden, dus dat heeft het heel goed gedaan. Ik weet wel dat
als ik dat vergeleek met er wordt altijd bij ons het gouden idee dat we het goed houden. We horen met veren en daar worden altijd, ik denk van de armoede van bepaalde lui werden uit ten tijd, wordt duidelijk dat de lui wel een goede loon houden vergeleken met veel ander werk. Dat ken ik ook een beetje in het voor van die. Maar dat is voor verzin van Noorderkreeg. Na de oorlog. Verder kreeg wordt dat stukken minder. Wat ik ook opgevallen heb, toen beslist een situatie in 1960 in Trebeek, dat waren 10 verschillende kerkgenootschappen. Ja. En als ik dat nu even terugbehoud naar deze tijd, dan zijn soms 2 kerkgenootschappen al hadennijd. Heel veel mijnwerkers die onder andere van Marokko komen, dat waren toch gesloten gemeenschappen, maar die leefden toch met elkaar. Ja, dat klopt. Die gemeenschappen leefden intern met elkaar, maar ook die maar gemeenschappen samen. Geen ruzie? Nee. Dus dat is, wat dat betreft zou dat nog wel een voorbeeld kunnen zijn voor wie voor nu Dux niet leven. Dat bedoel ik. Zoveel mensen die toen eigenlijk wereldvreemd waren, want die hadden geen televisie, die hadden geen internet. En die kregen toch vreemde mensen bezoek en ze kosten toch in harmonie goed met elkaar leven. Hè? Ja. En wat mij ook toch zeer verbaasd heeft, een heleboel dingen vinden we natuurlijk vanzelfsprekend nu om te krijgen met zo'n mijnwerk. We hebben net de filmpjes gezien. De arbodiensten waren nog niet van toepassing. Hè? Die hebben de meest verschrikkelijke dingen moeten doen in die gangen. Hè? Heeft dat ook het effect gehad op de manier waarop ze toeskomen? Ik denk het wel. Wanneer die lui heen komen, dan worden ze kapot. En het is al een keer verteld voor de pauze, zou ik maar zeggen, voor de boodschappen, door Willebroed Rutte. Van de lui voelen bij wijze van spreken boven dat heel soep en sloffen erin. Ja. In slof. Dus het wordt. Kijk, er worden natuurlijk allerlei gradaties in het werk en ook in de zwaarte van het werk. Maar globaal gesproken wordt het heel zwaar werk. Ja. Dus inderdaad bijna niet meer voorstelbaar. Wat me wel nog bijstaat, en dat zal eigenlijk ook bijstaan, want hij had ook zijn pap gehad, dat er een heel grote scheiding wordt tussen de beambte en de mijnwerker zelf. Daar hebben ze dan met Carbon een prachtig liedje over gemaakt. Ja. Dat leefde wel, hè? Ja, maar tenminste, bijvoorbeeld in de familie, daar worden ze in een omen van me, die worden beambten. Maar het wordt niet zo dat die binnen de familie, dat beetje de Tutsis en de Hutus, dat die zich tegenin stongen. Ik weet, die kreeg dan meer kool en ik geloof die kregen nog een ander soort, dat die antraciet of zo gaat krijgen. En zijn pap zegt, nou goed, Sherkar zin ik hem naar die familie gewoon die paar straten verder woonden en dan komt dat met een Sherkar kolen. Maar dat wordt toch meestal omdat het familie wordt, hè? Ja. Ik geloof dat het onderscheid groter wordt tussen de beambten en de mijnwerkers dan dat je de mijnwerkers of ze nu van Marokko komen, van Italië of van Kerkroo. Ja, ik geloof het wel, maar er worden natuurlijk veel opzichters die geliefd worden, maar er worden ook opzichters die absoluut niet goed oesteren. Er zijn grote verschillen. Maar ja, dat is immer met nu samenwerken natuurlijk. Nu heb ik ook het idee gehad dat we toch hier snel door de reis zijn gelopen. In der zin, op een gegeven moment wordt het afgelopen, toen zijn we ook alles gaan afbreken. Dat is toch wel snel geweest, dat is ook een belediging, heb ik nog steeds gevonden. Maar die mijnwerkers, toen de mensen de pabio zei dat altijd toch als een soort gekrenkte trots gevuld. Ja. Ik weet dat we hebben toen met Carbon, dus Wits nog kompel maakten, dat we toen een paar optredens gedaan hebben. Dus we hebben nooit erg veel, zijn dat nooit gewoon uitmelken om weer elke week in een veerstand de lui te staan. Maar dat toen, bij een van die optredens toen de man naar ons toe kwam en die zag van, echt met de tranen in de ogen van jongens, ik heb ons een stem gegeven, zag er. Je zit de eerste geweest die gewoon de waardering en ze hebben uitgesproken voor dat werk wat we gedaan hebben. En daar ben ik toch stiekem heel erg kwijt op. Ja. Want het was natuurlijk een hechte gemeenschap, maar het was ook een zeer gecontroleerde gemeenschap. Hè. De katholieke kerk werkte er natuurlijk ook aan met. Want mijn pap had altijd gezegd, als ze op de mine was werken, was een brief hebben van meneer pastoor, anders kon ze dan niet werken. Bewijs van goed gedrag, maar niet van de burgerlijke overheid, maar van de kerkelijke overheid. Dus ze worden toch wel streng in die greep gehouden. Ja, dat wordt een enorme eenheid. En dus ook degenen die dan niet kerkelijk worden of niet katholiek worden en die zich verenigden in een andere bond, die houden het toch wel lastig. Dat dacht ik, moet ook gezaad werden. Ja. Henk hebben we natuurlijk hier gevraagd, even om een klostukje over zijn mijnwerkerszoonschap, zal ik maar zeggen, te vertellen. Henk, de best natuurlijk ook gekomen vanuit de tijd van Carbon. Ja. Dat is een prachtig liedje, dat geeft ze nu samen met Thijs van Toorn, die een collega van de Janse Bagger bent. Ja. Ik zou zeggen, vervoeg dich alvast bij Thijs. Wil, nu heb ik wel nog een slotvraag aan dich, want sinds we bekendgemaakt hebben dat dit boek op de markt is, toen hebben we ook toen de bier verteld, die koepels die kregen dat op enig moment die dat gratis. Degenen die nog ingeschreven zijn bij het AMF. Du wilt niet weten hoeveel er ons al gebeld hebben hier. Ja, dus dat is een groot teken dat dat toch nog steeds maar het is ook gewoon in de boekhandel. Het is ook gewoon in de boekhandel, maar er wordt ooit beloofd, die kregen dat voor niks. Die kregen het ook.
Ja. Dus dat is gewoon even Stichting een de kwestie Kompel Verhaalt, die zorgt ervoor. Die zorgt ervoor. Die zorgt ervoor. Dus als je ingeschreven bent, zal ik maar even bij het AMF, nog steeds dus een relatie met het Mijnwerkersfonds of een van de andere fondsen hebt, of de eventuele weduwe van iemand die staat dan natuurlijk ook nog ingeschreven, dan komt dat boek, wordt opgestuurd. Oké, dan hou Frits aan. We hebben nog een boek, dat moet ik toch nog even erdoor doen, Joost. En we hebben natuurlijk die prachtige beuken hier in Nederlands-Limburg gehad. In Belgisch-Limburg hebben ze natuurlijk ook een mijngeschiedenis, een gezamenlijke mijngeschiedenis. En dat is een prachtig boek over 24 jaar geleden wie de laatste mijn gesloten is. Alleen die Belgen die worden veel feller. Die mijnwerkers die trokken door hetzelfde straat op. Dat waren vechtpartijen, dat waren wakens aan de mijnen. En dat was een prachtig boek over verschenen. En dat zou ik toch nog even kort willen aanbevelen. Het is niet zo mooi van beleving, zal ik maar zeggen, als het boek wat Wil geschreven heeft. Maar het is wel de moeite waard om een stukje documentatie te krijgen vanuit dat Belgisch-Limburgse. Er liggen een heleboel raakvlakken. Wil, ik zou dich hartstikke willen bedanken dat Steve is. Dank u wel. En hartstikke bedankt dat ze dat boek geschreven hebben. Als mijn pap nog leefde, zouden we daar trots op geweest zijn. Joes, het is weer aan dich. Ja, we gaan de uitzending afsluiten met een prachtig nummer van Henk Stijvers. Hij werd begeleid op accordeon door Thijs van Toren en het nummer heet Kumpel Scheng. Stoel, Scheng het schiech. De duivel hoort zijn laatste biecht. Uit Jupestoer, dag Kolleboer. Gewoon nu op de boemeltoer. De heer Kolle, die is failliet. Scheng verklopt, de andere zit. Kolle slaan. En nu het is sfeer, verstookt er Scheng in Putjesbeer. Kumpel Scheng, Kumpel Scheng, werkloos in nou die grote sterke heng. Kumpel Scheng, bied op den teng, de ondergronder, blief toch den arme donder. De lamp bezoet en de schach ligt scheef. Al in de hoge Steeberg bleef het monument van werk en zweet. Scheng verdrinkt zijn koelmansleed. Kumpel Scheng, Kumpel Scheng, werkloos zijn nu die grote sterke heng. Kumpel Scheng, bied op den teng, de ondergronder, blief toch de arme donder. Kumpel Scheng, bied op den teng, de ondergronder, blief toch de arme donder. Ja, en met het prachtige nummer zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending. Mogen tegen deze bloemen geven. Ja, en ik wou toch u nog het laten zien, want we zijn er net niet meer aan toegekomen. Maar het was natuurlijk super gevaarlijk werk onder in de mine. En dan hadden ze een soort EHBO-kistje. En wat zit er dan in? Pleisters. Ja, de hupsen dan denk ik. Ja, dat wou ik nog even met u. Dat is allemaal te zien in het Minemuseum in Heerlen. Morgen is er weer een uitzending vanuit de Intratuin in Heerlen. En dan is er cartoonist Paul Kusters en Jean-Philippe Rieu. Dus morgen weer allemaal kijken. Dankjewel heren. Dankjewel. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Auvoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.